Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er hoge straffen zijn opgelegd voor de daders van de moord op Toon Brood. Dat gebeurde gisteren in de rechtbank. De rechter heeft straffen opgelegd aan 4 personen die betrokken zijn bij de moord op de Nederlandse marechaussee Toon Brood. 31 mei vorig jaar werd hij doodgeschoten in zijn huis aan de Reigerweg. De rechter benadrukte dat de daders meedogenloos te werk zijn gegaan. Ze klommen iets voor middernacht over de muur van een huis, gemaskerd, gewapend, met het besef dat de kans heel groot was dat er mensen in huis waren. Op het moment dat Toon Brood 3 mannen aantraf, is er meteen geschoten. Ze hebben daarna de vrouw tegengehouden om niet naar haar stervende man te gaan. Ze hebben spullen uit het huis meegenomen. Volgens de rechter waren er weinig verzachtende omstandigheden en zijn ze vooral meedogenloos te werk gegaan. Dat heeft ertoe geleid dat er hoge straffen zijn opgelegd. Amon Fraai had 9 maanden eerder iemand vermoord. Tahir Jansen. En voor deze 2 zaken, hij was betrokken bij de moord op Brood, heeft hij 26 jaar gevangenisstraf gekregen. Ivano Martina is degene die daadwerkelijk Brood heeft doodgeschoten. Hij heeft 18 jaar gevangenisstraf gekregen. Claverjon Nocento, die heeft 16 jaar cel gekregen. En alleen de chauffeur, Clensen Zimmerman, heeft minder straf gekregen, namelijk 30 maanden, waarvan 6 maanden voorwaardelijk en een proeftijd van 3 jaar. Hij zat tijdens de moord in een auto. Pisas praat met de commandant der zeemacht. En dat heeft Pisas zelf naar buiten gebracht. Dat er gesproken is over de huidige gespannen situatie in de wereld. De commandant der zeemacht in het Caribisch gebied, Walter Hansen, gaf aan de minister-president een gedetailleerde toelichting over de voorbereidingen die plaatsvinden op het gebied van bescherming en veiligheid op Curaçao. Hij legde ook uit dat de Nederlandse minister van Defensie Ruben Brekelmans hem had gevraagd om Pisas te informeren dat er op dit moment geen reden is tot onrust of paniek op Curaçao. Meer groepen in aanmerking voor de Bashir-premie, dat staat vandaag in de Extra. Overleg heeft er plaatsgevonden tussen de nieuwe minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, mevrouw Dayanara Sinalin Roosendaal, en minister Sylvania van Financiën. Er zijn eerder Bashir-premies, dat zijn zogenaamde eenmalige premies uitgegeven, onder meer voor mensen die recht hebben op onderstand. Maar er wordt nog gekeken of er voor andere mensen in de samenleving ook ruimte is dat zij een dergelijke premie krijgen. En die ruimte die moet er zijn. Zo laat het ministerie weten en daar wordt nu aan gewerkt. Wordt vervolgd dus. Sylvania benadrukt belang oogheelkundige zorg. En dat doet hij in een discussie met de Advent Hospitaal. Javier Sylvania is behalve minister van Financiën ook minister van Gezondheid. Hij zegt dat hij zich heeft ingespannen om het vertrek uit het Advent ziekenhuis van een oogspecialist uit Colombia te voorkomen. Er zijn interventiebesprekingen geweest. Er is gesproken over een expatriate-regeling, zoals voorgesteld door de Belastingdienst, om die man maar te houden. Want het is belangrijk dat er oogheelkundige zorg kan worden gegeven op Curaçao. Maar volgens Sylvania was het ziekenhuis niet bereid het honorarium te betalen dat de man vroeg. En terwijl dat honorarium nog lager ligt dan de wettelijke norm van de landsverordening normering topinkomen. Dus wat Sylvania betreft heeft het Advent ziekenhuis hier niet goed gehandeld. OM Sint Maarten start ondernemingszaak. Dat heeft allemaal te maken met de Ruby-zaak. Ze beginnen geen ondernemingszaak, ze beginnen met ontneming. En dat heeft allemaal te maken met het geld dat terug moet worden betaald door de voormalig hooggeplaatst ambtenaar en parlementslid Claudius Toontje Buncamper en zijn vrouw, voormalig gedeputeerde minister Maria Buncamper Molanes. Zij moeten grote geldbedragen terugbetalen. Een bedrag van 255.000 gulden en een bedrag van 219.000 gulden. Er is al eerder een procedure over geweest en nu moet het daadwerkelijk terugbetalen. De zaak Ruby begon al in 2018. Ook zijn ze veroordeeld in zowel eerste aanleg als in hoger beroep. Maar wat het Openbaar Ministerie betreft moet er nu daadwerkelijk betaald worden. Anders kan er weer een gevangenisstraf worden opgelegd. Volgens Cleopa is het storten van afval bij Dam Pretu onverstandig. We kennen het verhaal. Dam Pretu had jarenlang last van rookontwikkeling, stank.
Er werd illegaal afval in de brand gestoken en dat zorgde voor veel overlast bij de bewoners. Vorig jaar is dat stopgezet, maar toch is er begin dit jaar toestemming gegeven aan een kippenfarm om daar afval te dumpen. En ook andere bedrijven kunnen het toch dumpen en dat is volgens Cleopa onverstandig beleid van de regering. En ook erg vervelend voor de omwonenden. Als een gebied eenmaal zeg maar vrij is van die stank, moet het dat ook blijven, aldus Cleopa. Uitsluiting is onacceptabel, dat is een verhaal van Bonaire, want de gezaghebber van Bonaire, John Soliano, heeft laten weten dat mensen zich zorgen maken op zijn eiland over de uitspraken over de LHBTQ+ gemeenschap op Bonaire. Die zijn gemaakt tijdens een openbare bijeenkomst van kerkelijke organisaties op 11 januari. De gezaghebber vindt het belangrijk dat iedereen op Bonaire zich veilig voelt. En hij vindt het jammer dat sommige mensen zich onveilig, onvrij of gediscrimineerd voelen. En hij wilde vooral benadrukken dat Bonaire voor iedereen er is en dat niemand mag worden uitgesloten. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar schrijft de website aruba.nu dat Aruba en de Royal Schiphol Groep, de luchthaven van Aruba en deze Royal Schiphol Groep zich in een lastige onderhandelingspositie bevinden over de verlenging van hun samenwerking. Als er geen akkoord komt, dan loopt de overeenstemming af en dan is het contract van juli 2025 afgelopen. Royal Schiphol Groep beheert de luchthaven van Aruba al 20 jaar. Maar nu is er geen akkoord, lijkt er geen akkoord te zijn om het contract te verlengen. En dat heeft demissionair minister Tanguy Olubert gezegd tegen de website Noticia Kla. En nu is het kijken wat er gaat gebeuren, of Schiphol daadwerkelijk weggaat van Aruba. Of dat ze toch op een of andere manier nog een samenwerking weten te vinden. Dan gaan we naar Bonaire, want de weg van Kralendijk naar Rincon wordt op meerdere locaties gerenoveerd. En het gaat om een project. Als de volledige renovatie zou plaatsvinden, zou dat 20 tot 22 miljoen gulden kosten. Nu worden er op verschillende plekken, 10 verschillende plekken langs de route, werkzaamheden uitgevoerd om te zorgen dat de weg verbetert. En dat is dringend noodzakelijk voor iedereen die op Bonaire is geweest. Die weet dat ook daar het wegendek een grote uitdaging vormt. En dan gaan we naar Sint Maarten, want er zijn landen, de 3 landen van het Caribisch gebied, Curaçao, Aruba, Sint Maarten, zijn sinds gisteren in gesprek over duurzame economische toekomst van de 3 eilanden. Dat wordt gedaan door deskundigen op het gebied van economie. En het gebeurt bij een 3-daags evenement Taking the Reins, Aruba, Curaçao en Sint Maarten, Driving Their Economic Future. Het evenement is geopend door de Sint Maartense minister Grisha Heilige Marten. En ze benadrukte dat de eilanden hun bestemming moeten kennen en we moeten onze route uitstippelen om daar te komen. Professionals hebben daar nu overleg onderling over een 3-daags evenement.
En dan gaan we naar treurig nieuws in Amerika, want er lijkt geen enkele overlevend te zijn van een botsing tussen een passagiersvliegtuig en een helikopter. De helikopter is van het Amerikaanse leger en de botsing vond plaats in Washington. Functionarissen hebben laten weten dat er 28 lichamen uit de rivier zijn gehaald, waarin zowel de helikopter als het vliegtuig zijn neergestort. 27 lichamen uit het vliegtuig en 1 uit de helikopter. Het is een crash waarvoor in Amerika heel veel aandacht is. Een crash die begon bij de Ronald Reagan Washington National Airport. En wat zich precies heeft afgespeeld, dat wordt nu onderzocht. Maar in ieder geval zijn er veel hulpverleners aan het werk om te kijken of er nog overlevenden zijn. Maar die hoop is nu weg. De helikopter had kort voor de crash contact met de luchtverkeersleiding. En minder dan 30 seconden voor het ongeluk vroeg de luchtverkeersleiding aan de helikopter om het vliegtuig achterlangs te passeren. En daarna is het helemaal misgegaan. Alles is opgenomen. Er zijn geluidsfragmenten over kreten hoorbaar als de luchtverkeersleiding het ongeluk ziet. Het is erg treurig. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.